It's gonna be really bad at the beginning. You're always gonna suck. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Meesken, dit is de allerlaatste Iepen Up vlog. Oh. Maar waar wit is nou de beurt om die? Yay! Om beginnende vloggers op waar te helpen, het Noordelijk Filmfestival een workshop organiseren. En nou is het voor mij het moment om bij deze professionele vloggers om tips te vragen. Wat raad jij de vloggers aan om te doen? Ik raad ze vooral aan om lekker te starten waar ze zijn. Dus niet te denken van, oh, ik heb nog geen dure apparatuur, ik heb nog geen mic, ik heb geen mooie setting of wat dan ook. And it's gonna be really bad at the beginning. You're always gonna suck. And that has been true with anybody with any kind of art form. But appreciate that you're making art and that you're going to grow and be really good. En wat vind je wat er momenteel ontbreekt bij een Nederlandse vlog? Ik denk dat we heel veel toffe dingen zien in vlogland in Nederland. Maar ik denk dat we best wel wat meer over maatschappelijk geëngageerde dingen zouden kunnen praten. Dat vrouwen niet alleen hun nagelslakken en handtassen kopen, maar ook misschien struggelen met hun lichaamsbeeld, proberen een gezonde liefdesrelatie te onderhouden, te maken hebben met seksisme op de werkvloer. Laat zien wat het allemaal kan betekenen om vrouw te zijn en blijf niet alleen binnen het traditionele vrouwbeeld van een vrouw is er om te zitten en mooi te zijn. You were ending with a beautiful question. Can you share the question with us? Well, the question was, I'm gonna vlog this. The question was, whose voice are you going to lift up? Is that going to be your voice? Is that going to be a group of people that are underrepresented in the media? If you are able to put stuff on the internet, then you're pretty privileged. So how are you going to use that privilege? How are you going to use that wonderful opportunity that you have in order to better not just your, but other people's lives?